Thuis heb ik nog een aanzichtkaart waarop een kerk, een kar met paard, een slagerij, J. van der Ven. Een kroeg, een juffrouw op de fiets. Het zegt u hoogstwaarschijnlijk niets, maar het is waar ik geboren ben. Dit dorp, ik weet nog hoe het was, de boerenkinderen in de klas. Een kar die ratelt op de keien, het raadhuis met een pomper voor. Dit is mijn moeder weer. Mooi jurk. Een jas. Dus dit ben ik al. Op de arm van mijn moeder. En dit was dus Het huis waar jullie woonden. Ja, jij was bij een lange leegte. Ja, maar dit was in Wildervank. Wildervank zou ik niet weten waar het is. Nee, maar dat kunnen we niet meer vinden. Want dat ding is zo verbouwd, is onherkenbaar. Maar dit was het huis van mijn opa en oma. Van mijn vaders kant. Oma en opa. Ja. Mooi. En achter deze twee ramen, daar wonen dus zo dit. Daar wonen opa en oma met hun kinderen. En er zaten 2 bedsteden in. Weet je wat een bedstee is? Nee. Nee, dat zijn dus slaapplaatsen in een kast. Een grote kast. Dat hadden we dus een bed in een kast. Een grote kast. Dat hadden we dus een bed van gemaakt. En daar sliepen mijn opa en oma in. En de jongste 2 kinderen. Ik heb dat gezien in het museum. Ja, Buiten het museum. Ja. En de andere kinderen die lagen dus hier op zolder. Ja. En nou ja, het waren jongens en meisjes dus door elkaar. Maar die sliepen allemaal dus daar op zolder. Dus zeg maar de laatste 5 of 6. En en opa die had er een gordijn tussen gemaakt. En op die kant sliepen de jongens. En aan de andere kant een beetje meisjes. privacy. Ja. Kijk, en aan deze kant, daar ben ik geboren. In dit kleine stuk daar. Hè? Ben ik ook in een bedstee geboren. Heb ik nog een aanzichtkaart waarop En een kerk, een kar met paard, een hier had je dus slagerij, J. van der Ven. een pad, Een kroeg, die een was zo juffrouw breed, op de fiets. dat mijn moeder die Zegt u kon net met hoogstwaarschijnlijk veel pijn en niets, moeite maar met het de is waar ik kinderwagen geboren doen. Dat is inderdaad heel Ik weet normaal. nog hoe het was, de Ja, boerenkinderen in de dat was klas. de Een buurt. kar die daar ratelt op de woonden we. keien. Het raadhuis met een pomp. Altijd daar gewoond? Zandweg tussen Nee. kolen door. Ik was bijna 4 toen zijn we verhuisd naar Veendam. Een veel grotere plaats. En, Dus dat was Veendam niet. dit was Wildervank. Ik ben niet eens in Veendam. Dus even kijken. Dus, nou, dit zijn mijn opa en oma. Deze met een zoon, met een broer van mijn vader. Oké, nu begin Nee, ik wacht het even. gezicht van Nee, Willem nee, te nee, nee. herkennen. Nee, sorry hoor. Dit was mijn opa van mijn moeders kant. En dat was dus een zoon. En dit was oma van mijn moeders kant. En dit is mijn moeder weer. Die kon betalen, die kon niet met verlof. En daar heeft hij natuurlijk veel erg aangegrepen, zonder vrouw en kinderen. Dus toen is hij zo heel kort tijd is hij kaal geworden. Mooi meneer. Oh ja, maar dat is zeker. Nou, dat was een vreselijk aardige man was dat. Ongelooflijk aardig. En wie is deze meneer? Dat is mijn vader. Dat is Willem van der Schön. Ja, toen hebben we elkaar zo ongeveer de fotozaak uitgevochten met z'n tweeën. Want we wilden alle 2 achter die tafel staan. Dus dat was slaande ruzie. Dus, Ja. maar je ziet, ik heb het gewonnen. En dat was mijn opa weer, zover ik weet. Hè? Toen je nog haar had. Ja, en deze dus ook. Dit is mijn opa ook. In militaire kledij. In de oorlog van 1914, 1918. Toen was hij soldaat. Kijk, Maar soldaatje bij de Eerste Wereldoorlog? ja, die is er nog. Nou, dat zijn mijn vader en moeder weer. Klein mannetje. Ja. Ja, hij was kleiner dan mijn oma. Oh ja, zeker. Dat kun je wel duidelijk zien ook. Dus daar was een beetje op dezelfde hoogte. Ze had een mooi postuur, hè? Ja, hè? Ja, die had een mooie figuur. Een beetje zoals Ja. een koningin of zoiets. Ja. Tenminste, dat is een foto wel.
Ze was ook trots hoor. Was een Zo te zien. hele aardige vrouw was het, maar die wist wel wat ze wou. Hogerop. Ja, hogerop. En dan doen we het ook weer, dan ben ik. Mooi. In de Kerkstraat, de Winkelstraat. Van de Groningen. In Veendam. In Veendam. Kijk, en hier hebben wij gewoond. En de meester was dat. En mijn vader en moeder. En mijn hond, een hondje. Sonja. En dit is mijn moeder weer met mijn tante van me. En die is 100 jaar geworden. Ja. Kijk, hier loop ik met een gebroken arm. Dat was in 1940. Toen heeft daar zo'n vlam binnengevallen. En er werden parachutisten die werden dus eigenlijk afgeworpen boven de vliegvelden. Ja? En nou, daar heb ik foto's van gezien en ik had er wat van gehoord. En we hadden dus een speeltuintje. En er was dus een kabel. Een vliegtuigje zo, dan moest je eerst omhoog klimmen. En dan kon je het vliegtuigje zo naar beneden gaan. En toen dacht ik van, hé, wacht even. Ik kan wel voor parachutist spelen. Dus ik had een soort klein parachutje gemaakt. En toen dacht ik, nou ja, toen die net weg was, dus op het hoogtepunt, toen ben ik er afgesprongen. Kijk, dat deed ik in de zomer, in de vakantie. Bij de boer. Paardrijden. Nee, niet paardrijden hoor. We hebben de hele dag hard gewerkt. En dan s'avonds, als de paarden uitgespannen zijn, dan mochten wij ze dus naar het weiland brengen. En dan mocht je erop gaan zitten. En dan vlogen je zaadballen dus in je mond. Onder zadel. Ja, dat is mijn motor niet hoor. Dat is een Mooi. Dat is mooi, een beetje grootdoenerij. Kijk, dit is Ansje. Kijk, en dit was mijn zomerliefde. Die woonde, dat is steeds dezelfde hoor. Die Een zomerliefde? zomerliefde, ja, die woonde in Apeldoorn. En die had een oom en tante. Bij ons op de Lange Leegte wonen. En dat waren vrienden van mijn vader en moeder. Dus zij kwam elke zomer. Kwam ze dus naar de Lange Leegte, vakantie houden. Ja, daar schattelde ik dan mee. En als ze dan weg was, was ze erover. Dan kwam het jaar erop, kwam ze weer. En dan begonnen we weer. Kon jij gitaar spelen? Ja, dat heb ik ook gedaan. Ik heb ook in een bandje gespeeld. Kijk eens. Ja, als drummer voornamelijk. Achter de trommel. Kijk, dat is die burgemeester van Pontefract. En dit was op de boot dus naar Pontefract. 13 jaar was ik ook een poosje vanaf een beetje verkeer. Dat noem ik 13 jaar. Dus want ik werd niet eens gezoend, denk ik hoor. Maar Zomerliefde. dit is geen zomerliefde, die is bij mij in de klas op school. En haar vader was ook gewoon fabrieksarbeider. En daar ging ik toen mee om en dan mocht hij van mijn moeder. Want die had een andere partij die dacht van, oh jee, als dat maar niks wordt. Dus die dacht van, ga weg ermee. Nou ja, ze had het goed bekeken. Van ze was 53 jaar, toen is ze overleden aan borstkanker. Die som op zijn hondjes. Zo. Een slag had hij niet. Dan kon hij tenminste het hoofd boven water houden. Nou, en schaatsen deed hij ook nooit. Nooit heeft hij dat gedaan. Ik hou van mooie dingen op artistiek gebied, van beeldhouwwerk, muziek en schilderkunst. Maar hoe dit alles mij ook interesseert, toch wordt door mij ten alle tij beweerd veel mooier dan het mooiste schilderij. Ben jij mijn lieveling, ben jij de glans van je haar en de blos op je gezicht, het stralen van je ogen mooier dan het zonnelicht.
jij